Het versterren van uw zwaarman Piet Paulusma had een soort losmaken. Friesland treurt om zijn deer. Het maakt het een protte los, net alleen nog bij de instanties dat er een sabot voor inzet had, maar ook bij gewone Friezen. Want Piet wie een man van het volk. Terug naar verslaghouder Hajo Bootsma in Haas. Hajo, hoe iedere bedij in Haas reageert op het versterren van Piet Paulusma? Nou ja, meestal ben echt onien bent verslijnd terug het nijs. Want ook al wie Piet, een bekende Fries, een bekende Nederlander, het wie in hartenieren gewoon een hazer. Ja, hij was een groot begrip in Hallingen. Dus ja, iedereen zal hem wel enorm missen. Ik denk het wel. Als je aan Harlingen dacht je toch wel aan Piet Paulusma. Helemaal voor de mensen die hier niet vandaan komen. Zo staat het wel op de kaart eigenlijk. Ja, karakteristiek hè. In wie en waar stiert er altijd maar te vertellen. Hartstikke mooi, hartstikke mooi. Spietig. Dat komt onverwachts. Ja, ik heb wat had ik redelijk contact met hem. Ik zit zelf in het bestuur van de ijsvereniging en van de ijsbaan hier. Dus hij was regelmatig, als het winter was, dan was hij regelmatig bij ons op de ijsbaan. Dus die verhaaltjes, die weerbericht deed hij. En ik ging wel eens even bij hem langs hoe de verwachtingen waren van kan hij open, kan hij niet open. Ja, en voor woensdag heb ik nog even een dag tegen hem gezegd, toen stond hij op een Zuiderhaven. Nou ja, dat waard. Ik vind het een beetje onwerkelijk of zoiets. Ja, een beetje treurig vind je het. Nou, het is een fantastische man. Nou, altijd vriendelijk, nooit slecht humeur. Het was altijd een hele vrolijke man. Altijd als je zijn naam riep, zwaaide hij altijd. Heel gewoon gebleven. Je zag hem ook wel eens lopen in de Jumbo. Ik wens zijn nabestaanden ontzettend veel sterkte met het grote verlies. En iedereen die hem mist natuurlijk heel erg veel sterkte. En ja, het zal nooit meer Ottoman worden. En dat Ottoman, ja, dat zou wel missen. Ja. Hij is onvervangbaar. We gaan nooit meer iemand hebben die Hallingen zo op de kaart zet. Elke dag weer als Piet. Dat kan je niet vervangen. Nee. Nou, we zullen het Hajo. Er is geen Fries die Piet net koel. En dat kan vanzelfs ook omdat hij voor alle Friese organisaties in touw weer als het om het wagen gaat. En Piet weer de promotor van Friesland. Ja, dat wie ik zou, want je even 12 maanden waarom in het tiert en dan kom je bij zien riddering in de Steterszeel. En daar wordt het ik echt heel specifiek benoemd. Hoe belangrijk de rol van Piet wie eigenlijk voor het Friesk en ik voor het ambassadeurschap eens van Friesland. Nou, commissaris van de Koning Arno Brok die is dan ik bot onien. Die man is vrijwillig geweest, hij is actief geweest voor de Schiezen. Hij is actief geweest in het Dwarpsbelang, voor het Ronald McDonald Hoes. Maar hij is ook ambassadeur West van uw staal. Op een hele tagonkelijke wijze het Friesk op het algemeen brengen. En daarmee wie hij gewoon echt een ambassadeur van uw staal, maar ook van Friesland. Wij hebben de laatste 10 jaar elkaar heel vaak getroffen. En dat we krijgen wat de commissaris zei, het altijd gewoon een noffelijk peteer. Maar alles kwam op tafel en alles weer bespreekbaar. En ik wil graag de familie condoleren vanzelf. Maar ik vind vooral het doet waar. Maar ik zal gewoon een prachtig mens missen. Gewoon een vriend. En dat, zij is het. Nou, maar Piet liet ook een leegte efter op oren plakken. Zoals bij het SKS Koetsjesiel. Hajo, wat wie zijn rol daar? Nou ja, hij wie van eigenlijk onschatbare van Griesel Grutte Weerde van net alleen het SKS Koetsjesiel, maar denk ik aan al die ierswegencentrales dat hij advies joeg. Hij wie heel bot zelf ik dwande maar iersmeten. Nou ja, Piet die kwam echt in zijn element als het ging om wien, om wetter en om ijs. Des te extremer eigenlijk, des te beter. Nou ja, en al die organisaties die komen haast wel 24 zo'n een beroep op een man. Hij is al 20 jaar belutsen bij ons. En ik kan me eigenlijk net bedenken dat het er net meer is. Dat is heel apart. Het ziel wist wel dat dat heel wichtig is wat het waar doet. En hij weer mij eigenlijk de hele dag wel bij ons belutsen. En eigenlijk voor het kampioenschap al dat er op een gegeven moment ik wel dingen zei van nou let op, hou de rekening mee. Ik denk dat het die kant uit gaat. En ik tijdens de wedstrijd. Dan kon er op een gegeven moment bellen. Dus zei jongen, hou even in de gaten dat er een bij komt. Zeker dat het onwaardig is, dan weet je het wel. Het kan alle kanten op. En dan weer er. Altijd. Ja, dit is waar het om draait eigenlijk. De storm
De krijgt Jochen, betekent misschien wat zien in uitzitters. Ja, dat jouwt een groot probleem. Heel belangrijk eigenlijk, vooral in het groeiseizoen. In het voorjaar en in de zomer, als je meer woont, dan jij niet naar het waberjocht. Om te jaren van ken het al, ken het net. En dan maken we daar de beslissing op. Eerst Piet Pauwsma en dan zien we wat we doen. Ja, Piet wie Piet en de kinderen die hem vervangen. Alhoewel het wapenzeden, dat is natuurlijk wel helder. Als je nog hebt Piet denkt het bij goed regelen, we hebben nog een week vers waar, we hoeven nergens naar de zin, het is alle dagen zenderskien. Alleen voor Piet dan weer. Nou, we zeggen Piet in optima forma, dus in het filmpje. Hoe reageer je zien vakgenoten, mensen die een soort bij hem werken? Ja, die ben al je verslijn, die vielen haar onwerkelijk mooi het nice. De Intimie die wisten wel dat Piet slim zie ik wie. Die wisten wel dat het net heel lang meer het worden zou. Maar ja, dan toch komt het als een grote verrassing. Ja, en werd zij hem vooral om roemen is ik zien pasje voor het waar. Het waar dat bij hem altijd wel op het eerste plak stier. Ja, en dat hij 24 zondagen in de week dus ik echt vast stier. Maar ja, op een gegeven moment was het ik wel wat minder. Ja, ik kom dus al hier en hij had dan bellen eens een keer. En dan zei moest het waar even van me doen. Dan en dan en dan. En de rest is er maar mooi. En dan doei. En dan weer er weer vet. En dan op een gegeven moment, we zitten, ik was even bij hem in een café. En dan had er hele verhaal. Dat weer zijn leven. Hij leefde voor het waar. En ik was toch, jongen, doe het nou eens even rustig rond. En toen in de oude tijd, dat er zie ik weer. Zei ik het zwier. Nou, ik zei, bel je maar even, dan neem ik het wel even voor die oor. Nee, ik moet het zelf doen, want hij woe het tot het eind volhouden. En schijnt te litten dat er net op jong. Want op Jan kwam het in zijn woordenboek voor. En dan hoor ik Kerkhoff, hier is de PP. Nou, dan begon het. Ja. En natuurlijk met windkracht, nou, wat zou ik zeggen, windkracht 8 of meer. Ja, dan hadden we een open lijn ongeveer. Hajo, bedij ik uw zorgen waarman, Piet Pauwsma. Ja, die is nog onderwijs deze kant uit. Maar ja, het is duidelijk. Hè. Oh, hij komt er correct om, Piet trouwens. Hey Piet. Die hoort niet zin. Maar hoe ligt het maar de storm? Nou, het begint nou te komen. Hier hebben we nou de Krijft Jochen. Oneerbiedig gezegd, zijn afscheidsstorm is dat geweest. Nou, dat was een schitterende storm in ons beleven. En die had hij ook nog heel goed doorstaan. Alleen hij woei op de kade in Haans woei hij bijna fut. Het is echt zwieren zwarma. Nee, het is gewoon storm. En dat wordt nog zwieren storm. Krijgt zien. En in het watergebied waarschijnlijk stiegen zwieren storm. Krijgt al gemiddeld, hè? Ook al toen had ik dat voor de geest van, goh, Piet jongen. Dit kon wel als het laatste grote optreden wezen. Ja. Nou, dat is jammer genoeg geweest. Ja. Arme Piet. Jongen. 65 jaar. Hij had zo nog 10 jaar metdraaien kennen zoals hij nou tekeer ging. Mag je rustig zeggen. Want die man die is een 65 geworden. Maar hij had voor 120 jaar leefd. Maar daarom was zijn nickname zijn geuzennaam op de eilanden ook Piet Storm. Nou is de storm lezen again. Ja. Het verdriet is grut. Is er al wat bekend hoe het afskiet van Piet Pauwsma? Ja, er is wat over bekend. Komende vrijdag is in het gebouw daar achter mij, dat is het entrepotgebouw in Haas tussen 12 en 4 voeren. Ja, gelegenheid ter condoleance. Sneun is de uitveert in beslettenkring. Tuurlijk, dank u wel. Verslagjouwer Hajo Bootsma.